Het zorgproces begint als patiënt klachten krijgt van pijnlijke aanvallen van ontstoken gewrichten, vaak aan de grote teen. 9 van de 10 jichtaanvallen worden vastgesteld en behandeld door de huisarts zonder dat daar een reumatoloog aan te pas komt. Een diagnostische punctie of een vraag over de diagnose, het instellen op medicatie, urinezuurverlagende therapie zijn redenen om vanuit de huisarts naar het ziekenhuis te verwijzen. Na verwijzing komt de patiënt bij de reumatoloog terecht. Voor de reumatoloog begint het met het stellen van de diagnose. De gouden standaard voor het stellen van de diagnose jicht door de reumatoloog is een gewrichtspunctie en microscopische beoordeling waarbij urinezuurkristallen worden aangetoond in het synoviaal vocht, het gewrichtsvocht. Soms wordt hierbij gebruik gemaakt van echografie. De diagnose jicht is gesteld. Na het stellen van de diagnose volgt de behandeling. De behandeling is gericht op jichtaanvallen onderdrukken en jichtaanvallen voorkomen met urinezuurverlagende therapie. Patiënten worden met name het eerste halfjaar na het stellen van de diagnose regelmatig gecontroleerd. De controles vinden fysiek en telefonisch plaats en soms via videobellen. De patiënt doet van tevoren bloedonderzoek voorafgaand aan de controles. Bij patiënten met jicht die worden ingesteld op urinezuurverlagende therapie, wordt in de periode na het stellen van de diagnose maandelijks laboratoriumonderzoek verricht, om de urinezuurwaarde te controleren. De dosering van de medicatie wordt bepaald op geleide van het urinezuur in het bloed en het voorkomen van aanvallen. Als de goede urinezuurwaarde in het bloed is bereikt en de patiënt geen aanvallen meer heeft, stopt de fase van het instellen op medicatie. Als de patiënt stabiel is ingesteld, wordt hij met een mondeling advies zonder ondersteuning terugverwezen naar de huisarts. De huisarts ontvangt een bericht na terugverwijzing met advies over de medicatie en het verzoek om voor bloedcontrole bij het gebruik van de medicatie te zorgen.